Mainta de oración y meditación. Pone Dios na primer lugar. Junto com Charesca Vulling. De Bijbelteksten vandaag kunnen we vinden in het boek 1 Korintiërs hoofdstuk 6 vers 14. Zoals God de Heere Jezus Christus weer levend heeft gemaakt, heeft Hij ook de kracht om ons weer levend te maken. Heer, help mij te herinneren om niet te leven op mijn eigen kracht, maar door de kracht van uw geest in mij. Vergeef mij voor de keren dat ik het vergeten ben om dat te doen. Stel mij in staat om te groeien in de dingen van uw koninkrijk, zodat ik geheel kan worden, goed kan functioneren en bij kan dragen om een productieve kind van u te worden, dat naar voren beweegt in uw doel voor mijn leven. Laten wij samen een kort gebed doen. Onze lieve Vader in de hemel, help mij om mijn leven te leiden door uw Heilige Geest, zodat ik de persoon kan worden wat u wil. Help mij, Vader. Dit en alles vraag ik in de lieve naam van Jezus. Amen.